Hallo, in dit filmpje wil ik je uitleg geven over de gedachtennetwerken in je hoofd. En je verstand, in je hersenen. Daar ontstaan hele gedachtennetwerken door verbindingen te leggen tussen verschillende stimuli. En dat leer je al vrij jong als kind. Leer je al vrij snel iets met poten aan een staart en een kop koppelen aan het woord hond bijvoorbeeld. En iets anders in diezelfde beschrijving maar aan het woord kat. Wat later leer je bijvoorbeeld ook daar nog eens de letters h, o, n, d of k, at. Zeg maar daaraan vast te hangen. En dan krijg je een soort netwerk waarbij het woord kat, de klank kat van het woord en het beest zeg maar met elkaar verbonden worden. En dan heb je nog heel veel andere varianten of heel veel andere varianten honden of andere varianten dieren die in je brein ontstaan. En dat zijn hele gedachtennetwerken die er ontstaan. En daar komen ook nog vaak situaties bij. Stel dat je een hele positieve situatie of een hele negatieve situatie hebt gehad met een kat of met een hond, dan komt die ook in dat netwerk vaak daarbij hangen. Is onder andere beschreven in eerste instantie door Steve Hayes. Nog wel meer andere, Yvonne Barnes-Holmes heeft daar ook het een en ander in onderzocht en gedaan. En het borduurt voort op de theorie van Skinner rondom gedragsanalyse bij verbaal gedrag en Zitman. En ik wil je daar met deze presentatie wat meer inzicht in geven. Stel nou, heel raar, maar je bent aan het wandelen op straat en je ziet een paarse kangoeroe en een iets kleinere groene kangoeroe voorbij. Het is heel raar dat je die ziet en dat ze die kleuren hebben. Absurd, maar het is zoals het is. Op het moment dat je deze twee ziet, je ziet dat die paarse groter is dan die groene. Dat heet direct leren. Je loopt verder, kangoeroes zijn al eventjes weg. 10 minuten later zie je diezelfde groene kangoeroe, maar nu met een oranje kangoeroe erbij, die net wat kleiner is dan hem. Ook daarin zit weer direct leren. De groene is groter dan de oranje. Je kunt daaruit ook destilleren of afgeleid leren, zoals dat heet, hoe groot de paarse is ten opzichte van de oranje. Want je hebt direct geleerd dat de paarse groter is dan de groene. En de groene groter is dan de oranje, wat dus maakt dat je weet dat de paarse ook groter is dan de oranje. Want de paarse is het grootste in het rijtje. En dat de oranje dus kleiner is dan de paarse, kleiner is dan de groene en de groene kleiner is dan de paarse. Dat zijn dingen die je direct leert en die je afgeleid leert van elkaar. Dat is heel handig dat we dat op die manier kunnen doen. Zo kunnen we informatie wat makkelijker verwerken in ons hoofd. Maar er zijn ook momenten dat dat minder handig is, want we doen dat ook op andere vlakken. Stel dat je nu bijvoorbeeld een paniekaanval krijgt op het moment dat je in de auto zit terwijl je naar het museum gaat. Dan gaat je hoofd eigenlijk automatisch denken dat die paniekaanval ook samenhangt met dat museum. Terwijl dat helemaal niet hoeft te zijn. Het is zelfs nog maar de vraag of je samenhangt met het in de auto zitten en daar naartoe rijden. Maar daar zit dan tenminste nog een directe leren verbinding. En eigenlijk zit er geen direct leren verbinding tussen je paniekaanval en een museum. Maar dat is wel wat je hoofd ervan maakt. En wat je hoofd vervolgens ook gaat denken, nou ja, als dat in de auto gebeurt, dan kan het ook best wel eens op de fiets of met de trein gebeuren of als ik aan het wandelen ben. En dat gebeurt eigenlijk vrij snel. Het is een split second en heel automatisch. En je gaat daar ook enorm in geloven, terwijl dit allemaal niet gebeurd is, zeg maar, nog tot nu toe. En niet waar is, maar je gaat er wel vanuit dat het klopt. En sterker nog, als je hoort dat je buurvrouw bijvoorbeeld, of een vriendin van de buurvrouw, een keer een paniekaanval heeft gekregen toen ze naar het werk ging, dan denk je, oh, maar dat kan dus ook. En misschien kan ik het ook in de supermarkt krijgen, of als ik bij vrienden ben, of als ik in het park ben, of in een restaurant of naar een concert ga. En dit zijn allemaal snelle gedachten die ontstaan in een split second. En dit is een hele vereenvoudigde weergave van hoe dat het nu in je hersenen eruit ziet. Want een beetje wat meer passende weergave is dit. Een hele bol wol met allemaal gedachtennetwerken, zeg maar. Allemaal gedachtenlijntjes, al die draadjes stellen verschillende gedachtennetwerken voor. Die met elkaar verweven en verklit zijn. En soms zal het je lukken om één gedachtennetwerk wat beter uit te zoeken. En uit te pluizen, waar komt die nou vandaan en wat betekent dat nou? Vervolgens kun je hem daarmee ook wel weer lostrekken. Alleen op dit geheel,
maakt dat eigenlijk weinig uit. En het kan ook zo zijn dat je doordat je dat gaat uitpluizen, dat je eigenlijk zorgt dat het hier middenin alleen maar vaster gaat zitten. En wat meer verkleefd wordt met elkaar. Los daarvan, je kunt nooit zo snel al je gedachten uitpluizen voordat je ook weer nieuwe gedachtennetwerken ontwikkelt. Want die blijven continu ook ontstaan en komen. Dus wat mij betreft heeft dat uitpluizen ook niet zo heel veel zin. Het heeft geen zin om helemaal te gaan proberen deze bol wol te ontwarren. Want er komen al veel sneller weer nieuwe netwerken bij dan dat je dat kan doen. En het kost heel veel tijd, die je dan dus ook niet kan besteden aan allemaal andere dingen. En wat zinvoller kan zijn, is proberen dit wat meer op afstand te krijgen. En het wat minder belangrijk te maken voor jezelf. En ik beschrijf je gedachten aan je hersenen ook wel eens als een radio die in je hoofd zit, die continu aanstaat en die je niet uit kan zetten. En je kunt ook niet een andere zender opzoeken. En je kunt soms wel gericht proberen andere dingen te denken door je hoofd wat anders, wat leukers te doen, te geven. Dan zet je wel een beetje een andere zender op. Maar je kan in ieder geval, maar hij zal automatisch ook af en toe terugschakelen op de zender die je misschien niet wil horen. En dat gaat automatisch. En je hebt alleen de keuze, wil ik daar nu de hele tijd naar gaan zitten luisteren, naar al die gedachten en alles wat daar tegen mij verteld wordt, of ga ik dat niet doen? Want wetende dat de helft van die gedachten, of nog wel veel meer dan de helft, eigenlijk niet klopt. En alleen maar interpretaties zijn van de situaties die mogelijk zouden kunnen ontstaan. Dus is het dan zinvol om daarnaar te luisteren. En soms zal je verstand best wel iets zinnigs zeggen tussendoor. En dan mag je dat best meenemen in wat je wilt gaan doen of waar je naartoe wilt bewegen. Maar heel vaak is het vooral een heleboel onzin en ook veel herhaling. Want je gedachten denk je iedere dag weer opnieuw. Is ook recent nog onderzocht. Dus daar zit heel veel herhaling in. Goed, ik wil daarin met jullie een oefening doen. Ik wil dat je eventjes rustig gaat zitten in je stoel. Of gaat liggen als je ligt op dit moment. En je even voorstelt dat je een citroen voor je hebt liggen. Een hele sappige. Als je erin knijpt, dan beweegt die zo'n klein beetje. En vervolgens ga je van die citroen 2 schijfjes afsnijden. En een van die 2 schijfjes pak je vast. En je gaat daar eens aan proeven, aan likken. Of in je mond doen, wat je zelf fijn vindt daarin. En je voelt het zuur op je tong. En je merkt op dat je dat lekker vindt of juist niet. Vervolgens kijk je naar het tweede schijfje. En je denkt, wat zal ik daar nu eens mee gaan doen? En heel gek. Maar je gaat er bovenop zitten. Je legt het tweede schijfje op je stoel. En je gaat er bovenop zitten. En je voelt het vocht zo door je kleren heen trekken. En je huid wordt nat. En je beweegt er eens wat op. Je voelt dat het wat pratserig beweegt onder je kont. Terwijl je die sensaties in je opneemt, mag je langzaam weer met je aandacht naar mij toe. Nu ben ik heel benieuwd, dus dat is het lastige natuurlijk omdat dit hele eenzijdige informatie is. Dus ik ben heel benieuwd hoe je deze oefening hebt ervaren. Kon je bijna de smaak van die citroen proeven op je tong? Kon je de afschuw merken of misschien wel juist de lol of het plezier merken toen ik zei ga er eens op zitten op die tweede citroenschijf? Wat merk je in je lijf dat er gebeurt? Wat reageert er allemaal? Reageer je gedachten? Reageert je smaak, je zintuigen? Reageert je gevoel bij de situatie? Dat zijn allemaal dingen die er ontstaan terwijl er helemaal niks gebeurd is. Want je hebt geen citroen voor je liggen. Je hebt niet met een mes daar 2 schijfjes van afgesneden. En dat zit te proeven. Maar jouw hersenen en jouw gedachtennetwerk hebben wel gemaakt dat je daar iets van hebt ervaren. En dat je daar iets over vond.
En het kan ook zijn dat je het heel stom vond. Bijvoorbeeld een hele stomme oefening en dit slaat nergens op. Nou, dat is wat je hersenen er dan mee gaan doen. Terwijl er in werkelijkheid niks gebeurd is. En dat is het interessante. Je hersenen houden je daarmee regelmatig voor de gek. Hetzelfde nu als ik je opnieuw ga vragen naar die kangoeroes van net. Nou, de volgende keer dat jij kangoeroes ziet, dan ga je denken aan dit rare verhaal. En er is een verbinding gelegd tussen het zien van kangoeroes in dit filmpje met allemaal rare kleuren en een rare vergelijking die ik aan het maken ben. Met gewoon het zien van kangoeroes op een andere plek. En dat kan je daar niet meer helemaal los zien van elkaar. En dat zijn allemaal dingen die automatisch gebeuren. En waar je geen invloed op hebt. En ik zeg altijd, je hersenen en je verstand wil dingen aan elkaar verbinden. En daarin houden ze je voor de gek. Ja, ik noem dat altijd dingen ronddenken. Ze willen dingen kloppend maken. En maken daarin verbindingen die niet altijd kloppend zijn. Of ze interpreteren zelf daar nog van alles omheen. Dat kan ook wat niet altijd kloppend is. Maar het ontstaat wel allemaal. En we zijn nogal geneigd om dat heel erg serieus te nemen. Terwijl eigenlijk die gedachten niet zo heel veel zeggen. Het is alleen maar, gedachte is een product van je hersenen. En je hersenen zijn gewoon een orgaan. Net als dat je nieren urine produceren of je darmen ontlasting produceert. Zo produceren je hersenen gedachten. En het is niet meer of niet minder dan dat. En het heeft ook weinig zin om daar boos over te worden. En je wordt ook niet boos op je nieren omdat je de hele tijd naar de wc toe moet. Bijvoorbeeld, je kunt het soms wel irritant vinden. Zeker als je wat vaker naar de wc moet dan dat je eigenlijk zou willen of gewend bent. Of wat handig is in de situatie. En dus dan kun je het wel irritant vinden. Maar je gaat niet zeggen, stop mijn nieren, stop nou eens met de hele tijd die urine te produceren. Maar dat zeggen we soms wel tegen onze hersenen. Wat net zo goed ook een orgaan is. Wat gedachten produceert. En op die manier daarnaar kijken kan ook al zorgen dat er wat meer afstand ontstaat. En ook daarin geldt weer de makkelijkste weg naar meer lucht in je gedachten is speelsheid. Omdat je meer nieuwsgierigheid en moed creëert, daardoor een gedachten minder zwaar worden. En er is meer ruimte dan alleen maar voor je verstand. Want je gedachten kunnen je nogal opslokken. En je kunt helemaal daarin duiken en vol met angsten zitten of vol met dingen die je niet fijn vindt of die je moeilijk vindt of lastig vindt. Of andere gedachten. Waardoor je helemaal niet meer kan opmerken of geen ruimte meer hebt om op te merken wat gebeurt er nou in mijn lijf en wat gebeurt er in mijn omgeving. En als je daarin je verstand en wat speelser kan zijn door je verstand wat meer op afstand te zetten en wat meer ruimte te creëren, dan heb je veel meer ruimte om ook in je lijf te voelen wat er gebeurt en in de situatie te merken en te kijken wat er gebeurt. En dat is ook heel erg interessant. Hoe je meer afstand van je verstand kan nemen is door bijvoorbeeld gekke spelletjes, gekke stemmetjes te doen over je verstand. Oh nou, je bent nu alweer heel bang bijvoorbeeld. Wat ik bijvoorbeeld heb, als ik verveel me vaak in de auto, dan gaat mijn verstand, als ik auto moet rijden, dan gaat mijn verstand hele rampscenario's bedenken. En dan ga ik denken, ja, nou gaat er dit. En dan ga ik het proberen een beetje als een gekke film. En nu gebeurt er dit en nu gebeurt er dat. En wat zal er nu nog allemaal komen? En dan kan het nog groter en nog enger en nog spannender. En dan ga ik er eigenlijk een beetje mee spotten ook. En met zelf spotten en gekke stemmetjes proberen die gedachten wat groter te maken en uit te dagen. En vervolgens daardoor ook wel weer wat meer op afstand te zetten. En dat kan ook zijn dat ik vanuit het gevoel van een superheld of een ontdekkingsreiziger een bepaalde situatie aanga. Dat maakt dat ik eventjes vooral ga zitten in dat gevoel van ik kan dit aan en ik ben nu nieuwsgierig en ik ga ontdekken wat er hier om me heen gebeurt. Waardoor dat de gedachten wat minder ruimte krijgen. Speelsheid zorgt voor beweging in je gedachtennetwerken. Dat is iets anders wat speelsheid doet op het moment dat je, bijvoorbeeld laten we even terugkomen op een situatie. Stel dat je met een kat een hele vervelende situatie hebt meegemaakt. En je hebt dus ergens geleerd in je leven, naast het beest kat en het woord kat en de klank van het woord kat, dat aan elkaar gekoppeld is, heb je ook een hele negatieve ervaring waarin een kat met nagels naar je sloeg. Ik noem maar even iets. En die gedachte, dat hangt vast aan dat gedachtennetwerk op het moment dat je daarin wat geks gaat doen. Dus stel nou dat je een kat voorstelt met een gek hoedje. Dat is helemaal niet zo moeilijk op dit moment, want we hebben genoeg gekke kattenfilmpjes, zal ik maar zeggen. Als je want dat is ook dan speelsheid, als je die dan ook aan dat netwerk hangt, dan dan gaat je gedachtennetwerk schuiven. En dan gaan er dingen in veranderen die soms zorgen voor wat meer flexibiliteit in je gedachtennetwerken.
Hoe kan je spelen? Nou, laat anderen je uitdagen, bijvoorbeeld je kinderen of je partner of wat dan ook. En mensen vinden het vaak heel leuk om je uit te dagen, om wat speelser te kijken naar je eigen verstand of je eigen gedachten. En dat wat minder zwaar en minder serieus te nemen. Maak plezier met je fouten en dingen die mis zijn gegaan. Maak daar lol om, maak grapjes. Ga kijken of je het soms expres kan laten zitten om te kijken hoe je daarop reageert. En ben daar nieuwsgierig naar. Bekijk de wereld om je heen alsof je er voor het eerst bent. En daag jezelf ook uit om een voorwerp bijvoorbeeld op een andere manier te gebruiken. Het zijn allemaal manieren waarop je kan spelen, wat je invloed kan hebben op jouw gedachtennetwerk en hoe je daarmee om kan gaan. En ik wens je daarin vooral heel veel plezier en heel veel ontdekkingen.